20 miljard te spelen. Maar dat niet. Wird er mit angefüllt oder liegt? Warte. Wird er mit angefüllt? Dat kunt stollen door. Wat doet dat even daar? Oh. Dan kunt daar een stol op. Hé, weet je zo? Je kunt op de opnemen hoor. Ja. Maar dit niet. Ik ga ze nog niet erop in werken hoor. Ja, ja, kom. Ja, maar wordt dat niet.
moet ik ook niet zeggen. Ik heb niet van. Stoppings. 50 bij 50, hè? 50 bij 50. Ja, daar zit hij. Jutta. Zo ja. Dan gaan ze van daar uit, daar ligt ze. Die ligt daar, juist. Hoi. Hoi. Die ligt precies. Zo. Zo. Is dat? Daar ligt ze ongeveer. Aan de flat kant. Zo. Zo. Hoi. Die gewoon, hè? Verloop van Ja. de pak, hè? Had je dat niet meegenomen? Is te kort, hè? Ja, gewoon nog even 2 denk ik. Dat is te winnen. Maar verloop, die. Die loop aan in de bocht lezen, we hadden het ook niet met. Zo. Zo daar. Dus hier, van de venster afgezien, van de hoek is het 50 centimeter, ligt ons stoppens dop. Dan gaat de afvoer zo en tegenover de flat in de weg. Nou, dat is op de hoek 50 centimeter van de hoek. Hier is de venster. Komt Kees met de afvoerpijp. En de afvoerpijp, Kees. De pijp. De pijp voor de pijp. Pijp. Zo. De pijp gebeurt. Ja. Daar is ook een video in, hè. Maak eens een filmpje van niks. Dat loopt niet zo. Ja, geen zo schön zien hoe ze ligt. Is het? Mooi. Dat is de Jan. Ja. Dat is de tegelzetter, hè, Jan. Oh Jan! Is het met de liefde? Is het met de liefde? Zit hij ook te horen noodgevallen van het poppen? Mij ook. U moet even helpen, joh. U moet even helpen en veel te kort. Ja, Hanne, je had gehoord, hè? Maakt het daar filmpje van staan, hè? Ja. Ik weet het niet. Hawkins! Waar is de bikini? Scheiße. Vroeger zijn op bikini zit. En vroeger zijn op bikini zit. Ja, doe hem de haar. Ik ben uw kleur aan het filmen. Bon. Ja, ik heb een kleur erop. Doe hem de haar. Goed zo. Ja, dat is van dingen. Van Playboy, hè? Het gaat nog staan. Je weet. Dus dat is Kees en Wim, hè, wat jullie zien. Kees en Wim. Kees en Wim zijn aan de afvoer bezig. Zo.
Kees werkt harder als Wim. Oh, dat zegt, maakt niks uit. Wim is een doorzagen. Kees is een scheppen. Wat moet allemaal gebeuren? Jimmy. Ja, dat is zeker. Chuta, hè? Voor die motor zit het kozijnen en alles. Alles dus. Oh, eigenlijk dus een film. Ja. Jongens, jongens. Ja, gemeten daar, nee. Meten daar, vast maar genoeg afsliepen. Nee, dat weet ik. Wacht even. Heb ik de meter erop gehad? Hier. Kijk er echt niet erin. Ja, maar maar ik zeg dat dit ben ik. Is het huis, Frans? Geef ik de waterpas eens even. Meet ik even wat ik aan onder hoek zit. 5 centimeter, maar het kind zit dat het zich in doet. Wacht eens even, wat is die vraag? Nee, wacht even, dat is geen los. Kijk, wacht, ik zag het. Exact, maar hier op de Nee, maar we hadden het gewoon niet meer. Goedemiddag samen. In het begin is het iets geweest, maar het nog niet. Ah? Och, verdomme, dat stiek al niet al was wat vast te leggen. Mag ik dat vergeten? Nee, nee, dat wordt 5 voor 12, dat wordt bekend. Oeh. Mag. Dit is de zaak.
Zo is het leven, joh. Leven is hard. Ja. Nee, dat wordt bekend alleen. Nee, ze doen ontwaping aan de oude zeewaarts. Ja, die zal niet tegen ja, ik denk wel dat ze associeert dat ik maar van Zonneberg gaan. Dat klopt wel, dat zie je. Dat zal wel een goed lijken. Zet erop met de veldstripboom. Gaat hij erin? Nee, maar je hebt die vallen, man. Iemand dan is zo. Moet hem er aan ophangen. En dat ging toch niet. Als die aan het Ja, maar joh. Ja, pas op. Sta je even te kijken, hè? Op. Dit op je. Dan moet je niet voor de zak. Nee, maar hier moet er niet aan. Trek hem maar tegen. Kom maar. Waar zit het hier aan? Shootloos. Met opdruk. Kom ik zie dat. Opdruk.
Hulp met de haan. Loop er niet uit, loop er uit, loop er neer. De lucht er nog een deel. Ik was er met de vliegbrug gaan. Nee, geen vliegbrug. Nee, niet. Daar is genoeg. Ja, flappie is genoeg. Die mappen. Want ik heb springt het goed. Daar is nog niet. Dan moet ik hier hem wel vasthouden. Leg die lange man zon, of moet dat hele boot schieten? Leg die lange man zon. Nu worden we in het kaartje. En dan schiet we voor veel lang erop. Dan gaan we nog. Je moet hem door. Je kan niet pakken. Boven die. Hij moet hem boven die. Dat zakken. Nee, even nog. Is dat goed? Nee, jongen, dat is het. Je kort. Ja, nog een beetje. Nog even. Ja, goed. Kun je geen kort? Of wat? Ja, ben je niet doen. Dat is afwachten. En dan ga je nog toch nog staan. Gewoon afwachten dan. Nog staan wordt. Er zit iemand niet rond. Dat heeft dat goed gedaan. Nee hoor. Hij wordt ook op de kop. Hij moet opgelukt. Die kent ze erin al. Dat kan het wakker worden. Jong. Door op te werken hier aan de kant. Die kant. Ja, ze willen net. Je moet dan even overvuur leren. Overvuur.
gisteren, want als het veld dan is het een beetje plat. Oh, ja. Stel dat we moeten allemaal aan het bouwen. Dat is nu gewoon een kind van. Even stoppen, dan moet die boot even kijken. Sen full lager till lika. Sen full lager till Ja, dat lika. is de beide. Oh ja. Sånn. Sen full lager till lika, det är smooth. Ja. Ja, vi går ut mulig, sen må vi lage vende. Og sen sagt at ikke her.
collega in het buurt gedaan. Dat is ook binnenkomen. Ze is ik zie dat niet van lekker naar boven. Ik wil naar onder. Dit trek je naar. Je liep hem mooi. Hier zit er dan zo. Ja, hier is dat zakken. Beetje naar. Op het moment dat ze binnenkomen worden in de roodzaal bij gebruikelijk de boel gezet. Nee, dus dat moet sparen. Nee, hier worden in de roodzaal. Alleen, ja. Dat is meer de poets waar de bollen aan. Voor de roodzaal kun je de poorten open. Dan zeg je, Jan wil zitten voor de rollen. Nou, de rollen de wereld op. Het ontwerp. Dus. Aan mijn tennisspelen. Dat is een zeldzaam figuur. Die stond al zo'n extra op, joh. Ja, weet ik wel. Nee, nog steeds. Nog steeds. Als ik jullie bij je. Wat was het nog? Pizza. Ja, dat was het. Nee, In feite is het zo typisch dat die twee borgen in feite doen dat dubbel oh ja, dat je dan met een paaltje maakt, ja, ligt er wel in binnen. Je hebt er dus sleutel erin en dan weet je het niet. Je hebt een sleutel aan de paal vastmaakt. Oh. Ja. De blik over Gulp, over de markt van Gulpen. De blikken. En daar is die Frans, hè. Ja. Oude Gulpen daar. Daar staat nog een oude Gulpen daar. Hoppa. Nu gaat het gebeuren, dames en heren. Frans van Wanrooy zal de boel over. Kijk eens aan. Frans gaat op weg. Ik denk dat het zijn beste dat toch Ja, toen we hier door de kabel vanavond. Ja, wie wil er nou zien? Dat is straks wel een ding gezet.
mm. En zo hoeven niet. Dat loopt toch goed, dat is er niet doen. Dat sluit, ja, in het midden zit het behoorlijk. Zo schön heb ik dat ook niet vlak gesleept. Kijk hoe met de slieper afgeklemd. Ja, en de buis wel. En nu zit het piep toch erin, dus je kan nu goed. Die roze gras, ja. Alleen Die piep die erin steekt, is die van boven toe? Nee. Ja, Die is die van boven toe? die is van boven toe, maar de langsaf kan het lopen. Ja, maar dat kan het veel erin maken. Wel is dit voor. Met vrieën, hè. Wel is dit Als die voor. buis van onder, hè. Ja. Als die drie, als het begint te vrieën, maar dan is het koud. Voetje kapot. Oh ja. Dat is voetje kapot. Eigenlijk houden we het gaat van onder op. Ja, dat geeft hij niet. Er zit zo'n betondek. Wat ook dikker is als dit. Ja, maar dan bouwen we dat gewoon erin, normaal. Ja, winterdag krijg je. Voetje kapot, joh. Nee, in de zomerdag ben het gloeiend weer mee. Ik ken de tekst ook het gebeuren mee. Ja, met voetje kapot Frans. Ja, 's winters. Dat niet goed toegemaakt werd. ja. Maar nou alle tijd toegemaakt werden. Toegemaakt werden. Dat is een beetje. Als je de bom tekent. Je er is mee. Nee? Ja, dat wordt niet gesmeed. Dat is van de gemeente. Oh, dat moet je er ook met Je hebt het er wel op. Nee. Oh, nee. Oké.
zitten. Even kijken wie het ziet. Meneer, we hebben hier een quiz. Meneer, kunt u vertellen wat dat... Oh, dat is al. Dat weet ik hoe het zit. Ja, dat ding weg daarvan. Dat is meneer Jette. En dat is Wim Vlugge. En dat is Huub Blomme. En dat is Huub Meertens. Dat is ook bij dat we dit doen. En daar ziet u het wonder van Gulpen. Oh Willy? Daar staat hij. Mijn naam is Willy. Kijk, hij is impordel. Wat is dat, chef? Hij gaat zo. Ik weet het ook niet. Hoe was het gistermiddag? Ja, kloten. En ja. Dank je, leuk daar. Leuk daar. Waarom?
Ja. Ik weet het nummer niet, wel een telefoonnummer, maar hier weer niet. Ja? Dat is ook telefoon. Ja. Ja, dat weet ik genoeg. Ja. Dat weet ik genoeg. Wordt gewoon zeker, zeg je. Ja, van die mixers allemaal. Die mixers. Ja, die is gevallen. Staan er ook op soms. Staan ik met de mixer niet te wachten. Ja, dan sting ik op het dek. Op het dek gelegen. En dan heb ik van dat eentje gedaan. Dan moet je halen. En de ene die heb ik dan gestoken. Gewoon weer van de leeg. Van de leeuw hoor. Ja, dan was die elementen toch. Ja. Lopen. Ja. Ah, dat is wel heel leuk. Dan moet ik, ja, denk ik. Ja, rond 90, 91 is dat zo. Die denk ik van hem. Hij vind ik van. We wonen het zo, en overal, ja, gewoon bij zijn, dan krijg ik hier op de centrale en Hagen. Kan ik toch eens hoe lang dat profiteren? Had je dat kans vertellen? Willen niet. Ja, Ik kom met grond, zet ik aan de gewoon te komen. Ja. Je moet hem nog vertellen. 30 jaar zeggen door jong leven. Maar een 3 dezelfde leven. Ja, dat weet ik wel. Dat is gewoon wel waar. Ja, dat kunnen we hier nog zeggen. Ja, dat doen we op de mixer heb ik gezegd. Nee man, zet dat niet goed. Hier de nog zeggen. En ik ben helemaal met de mixer, dat is wel. Nee, maar ik maak het dan wel. Ja, ik bedoel dat goed. Oh, dat is het. Goed, die Russen krijgen, dan moet je studie afbrekken heen. En dan doen ze gewoon een man die je banken komen. Ja, maar dat spoort ze gewoon, hè, als ik hem maar eens krijg. Dat is het. Betaal ik dat. Kom maar door. En dan is dat, als ik dit nooit bescheuren, dat is 4 jaar films worden bescheuren. Dat is denk ik al. Ja. Dat is een orde hoor. Dat is geen probleem, ik ga niet van de hand. Die mixers van erop staan. Nee, kijk als die mixers van erop staan. We hebben op de centrale in de televisie. Ja, dat is een video. En dan neem ik niet de video met van toe. Ja, toen was het tijd is klaar. Dat heb je ook nog eens voor, geloof ik, voor veel. Ik ben wel aan het kijken. Ja, ja. Turbo Intermax. Zit daar al bij? Hoe lang zit daar al bij die firma? Oh, ik ben parttime maar hè. Oh. 2 jaar. Dus, Dan gaat hij weg, ik ben er gaan. ja, ja.
Komen ze zeggen. Allemaal gediep leren. Moet er waar rekenen. Moet er waar rekenen om door te komen.
bewijsmateriaal. Ga de gang, meneer. Huh? Ga de gang. Nee, maar dat is de knop. Nee, maar omdat die bij hier, daar iets is uitloopt, ja. Ja. Maar dat is dan geen hier, daar kan dan had dat 6 liggen. Had ik kunnen van staan? Ja, dat Weet je wat het is? Als de dak genoeg kunnen we gebeld. Dan wordt het langer worden. Dan wordt het bij. Oh. Maar hier ligt hij kan ook niet achter binnen in kwam. Bakstoog. Grondwater in. Dat is er helemaal niet.
De vijfde binnenkomen. De vijfde wil er binnenkomen. Element. De ruimte in de duistere ruimte hier komt dan het zwarte geld te zitten. Hier wordt het al wat witter. Hier komt het witgeld. Door het schiethuisje. Ja, voor mensen vlot maar zien. Als je er nog schiet is, dan houdt het niet meer naar boven. Dan wordt hier nog een wc-plaats. Voor de vluchtscheiters. Ja. Hier komt de trap. Naar boven. De volgende ruimte is de garages. Hier komt twee Mercedes. Twee Mercedes'en komen hier te staan. Eén voor Ivan, één voor Kelly. Je ziet de ruimte waar dus het echte zwart geld komt. Zie je? Het is donker. Dan hebben we nog een split naar buiten, maar dat wordt dan ook dichtgemalen. Dan zou het zwart geld wegwaaien. Die gaat dan naar de tuin in.
betonmolen. Dus dat is het hok van het zwarte geld. Bolier. Zo, de scooter, ook met zwart geld betaald. Oh, jongens. Oef. Daar ziet u nu een meneer staan die met de biertapwedstrijden de eerste prijs altijd haalt. Met tappen. Gulpen bijna. De 16e van de 6e. 1992. Dat is hij. Ja, jongen, je weet dat. Maar is dat deze niet hier? Is dat lang hier? Wat?
staan. Kunt u het zwart geld brengen? Het zwart geld brengen in de thuis. Anne? Het begint Iedere uur, hè? vanavond. Ja, Dan een paar vier pas. ja. En zo was. Ik moet daar geen fles meer op te worden. Dan gooi je dat gewoon erbij. Als je drinken zag, Nee, joh. dat je materiaal hebt verdienen. Dan kan niet op te doen. Als ook de naak voor gulpen gelopen. Ja, Als ook de naak voor gulpen gelopen. maar geholpen met heb ik gezien. Zo, dat is gulp nu. Zal ik de stroom even geven, joh? Nee, gewoon inderdaad toedrukken als we achteruit op bezig. Nou, die dingen in België, ja, dat wel gingen. Dat weet ik nog niet. Ken het? De film erbij. Had er echt eeuwig erop stoken. Zo, ja. Ik vind het leuk worden, ik trek van de doos. Het is het warmer. Leuk. Blijf een snoer, hè? Oh, een snor, ja, ja. Dat hing allemaal. Je kan een koffie toffelen. Zeker, dat heeft hij begraven. Ja. Maar zou het zeggen? Wel niet naar Loki. Ja, dat zeg ik toch, joh. Wat hebben die kan? Ik geloof die nog niet, joh. Je kan een koffie toffelen. Ja, ja. Dit zijn de stoot voor alles te gebruiken. Ja. Dat weet je. Ja, wel, dat breng je niet. Je kunt ze bestellen. Zullen alles avonds. Je bent er helemaal bij de man? Ik, Of zit ze met toch dingen zo? Met er aan de kronen helemaal? Nee. Is dat niet meer bij? Die loopt al schön lies. Die loopt schön lies. Kijk, dat is mijn koppeling, joh. Kijk, dat is mijn koppeling. Ja, het is net geen. Tom. Wat zou die wogen? Ton? Ja, hè?
niet van Ton. En dit met Ton wacht hij zeker, hè? Weer met hem toch? Ja, denk ik zeker.
Ja, ik wil het best wel halen. Maar als je nou zo omloopt, is dat toch niet. Oh, dat bedoelt hij. Dan rekent Helletje dat met u af. Ja. Helletje, joh. Hey, wat normaal, dat is... Ja, weet ik niet. Dat wil ik niet, joh. Allemaal zo. Ja, dat is uitzending nog niet. Kijk, dat moet ik in de taal. Dat is echt man. Dat is echt. Dat is te lezen. Ja? Ja, eigenlijk heb ik alleen nu de iets, maar ik laat dingen dan ook wel even. Dat hoe maken, dan kun je wel dingen dan. Meneer, wat zeg je net? Wat ik net zei, dat is ten eerste bedankt voor de prettige samenwerking. Dat vind ik leuk meneer. Dank u wel meneer. Steekt erop. Staat erop meneer. Ja. Nee, maar dat kun je maar ik stuur zo lang in de week hier langs voor de zaak te controleren. En dan hier dat je vraag die plaat met die dingen aanstellen. Dan wil ik zo eens lang even gaan op even rekenen.
Ja, dit is de gaande ook. Die aanval ändern. Anders nog. Alles is al. Alsjeblieft, ja, dat wel. Ja, het is al. Ja, please. Wie kan ik helpen? Wie dat helpen? Doe die snee. Haks met alles nog een Wat ik echt niet van staan. Wat de waldboeren zijn. Die is ook niet kans. Ja, dat ben ik niet. Mag ik me even kijken? 41, 64, 41, 64. Wat een mooie zaak is het geworden, hè? Ja, zeker. Helemaal. Dank u wel.
voor te manneke. Ja, hallo. Zit er aan het werk, hè? Voor dan zit met ze, dat is toch maar stoppen. Je zit nog in heen pakken. Nee, dat is 110. Dan zitten we met 110 door. Wat is dat gegraven? Filmen we met school, Sjaak. Ze met z'n Willy went ook werkt. Ja. De hele dikheid. Ben ik laat verkeerd gegraven, weet je? Zei je hem? Jullie moesten wel even winken op de camera, hè? Nee, hoeft niet, hè? Mag niet, hè? Nee, mag niet. Dit is een vervalsing. Hij is in het scène gezet. Dat gaat niet, hè? Hij is er al boven genoeg, ja. Ja, ik heb wel alleen maar overstuurd, hè? Ah, wat overstuurd? Sokken. Overstuurd. Ja, Inge. De kloten, ja. Ik moest wel geen vies woord zeggen. Zo wat in het snel aansteken, zo. Kijk in het snel, zo, die lengte net. Ik zal eens even de zicht pakken, hè? Ja, maar je had geen lood, ik doe hier een haaslik. Ja, liet en ja, maar dat mag al links zien. Wil ik dus zeggen. Dat mag al links zien. Dat weet ik nog niet. Gaan we niet naar binnen links. Is het hier dan nog? Hè? Stop in. Dat is een finaal daar in 3. Kom zie. Kom er weg, joh. Zit ik niet in doe. Ja. Helemaal zo doorheen. Ja, klaar. Steek er wat erin. We gaan toch trouwen. Vast. Lagen we in. Ja. Hoe hier onder je en dood erop. Dan van Waal tegen de goede richting zitten, maar dan voor de bullen, hè. Dat weet je, hè. Graag wie is het pidet. Het is goed, Kenje.
Haken, hoef je niet te vaste binden. Nou, kijk zo doorheen. Ja, dan moet je zo doorheen rijden. Moet je doorheen rijden, ja. Kom maar niet uit daar.
Mooi hè? Bon. Mooi hè? Nee, je bloedspionage, daar mij allemaal onder zien. Ja, maar staat er niet op meneer. Staat er niet op. Dat is een concurrentie, man. Die gaan Ja, ja. Kijkje. animatie filmpje komen, maar op. Was dat ze niet mooi? Ja, die kunnen nou. Ja. Dat is een loetje op lauw van een mazoet of zo. Jongen, het leven is hard. Ja, dat is leuk. Moet je wel jassen? Wat dingen zijn? Wat is die camera? No problem, man. No problem. Gaaskerel! Je boodschappen door, kijk. Het aanhängen. Oh, wat? Oh je? Is het? Had er wel gewoon zin hier, zin ik, hè? Had er wel gewoon zin? Oh, wat? Oh, wat? Oh, wat? Ja, geef je nog. Het is nog door. Echte Duitse. Ja, Vurense. Ja. Ik heb het zelf gefilmd, daar heb ik een nieuwe camera kunnen kopen, lensstuk. Zie, er zit toch een film in, hè? Ja, met een band.
Ja. Roger en Rudy. Dit is Rudy? Ja. En dat is Roger. Dat gaat dan ook weer afdraaien. Dat is dan niet gelukt. En vooral dat ik 12 keer klaar komt. Weet jij wat is het? Hij is niet ziek. Ja, dat die weg. Nog een wereld. Ik zou net eens zeggen. Als het gaat wat dan over het zand. Komt omhoog. Ja? Komt daar. Jij bent er goed in. Ja, kom. Potremmo nel punto di villa poi. Ja.
Somers. Zo, kijk eens naar met de meneer Somers. Ja, dat is egal, hè, Somers. Je moet wel naar mij kijken. Hè, zo, kijk eens, zo is schön, hè. Zo. Ja, ja. En dan ook voor mij geen dienst? Ja, nee. Ja, ja. Je gaat wel vaak op de film, nee. Bedenking heb je. Is te laat. Jo. Nodig zijn. Dat is nooit richtig. Dat zijn de dekliggers, ja? Zullen we swingen? Dat zijn de dekliggers. Wat is er nou? Ja, je vertelt wel wat hier, hè. Dat kan alles. Ja, ja. Wacht eens wel, jongen. Joep. Inderdaad. Vuilstorm.
Papa. Dat gaat niks. Als ik beloofd als in veel avond kom. Ja, maar dat wordt nog best... Als we Dat is maar als ik 7 uur sta. Als ik beloofd. Ik kom wel in het vuur erop. Dit is een bad eraf. Dat gaat het ja. Hè?
klaar. We gaan afwerken, want dan komen we in Schunzen en blijft dat gewoon. Dat ligt er lang in door. Waar is daar zit aan door hier? Waar staat hij? Dat is vliegen hoor. Dit niet joh. Is geen bewijs. Poetsen! Ah, je moet even zitten onder, dan is dat de toch. Zo. Dan kunnen ze mensen verschillen hier. Wie ze zwart worden en wie ze nooit. Aha. Ja. Poetsen maar. Hollywood, we hebben er wel betaald. De zwarte rijder. En daar staat de witte rijder. Daar staat de witte rijder. Hier. Gepoetst, sorry. Excuus.
Dus waar truiten wordt wit gepoetst. Brengt niks op, jongen. Brengt niks op. Dat heeft niks. Ja, lekker. Wil jullie de wedstrijd hier weg? Mag ik komen, Sjaak? Een keer doen. Ja, deze. Nou, kom. Ja, dat heeft ze voor het toch gewoon. Hè. Dat is toen ving mama. Als hij Sjaak moet hem gewoon zo oppakken. Die man heeft niet gemaakt. Ja, misschien naar de Schipperstraat gaan. Waar kom je vandaan? Van Antwerpen? Op de Schipperstraat. Van ons moeder komen. Ja. Ongehuurd buurt, jongen, die geboren zijn. De Schipperstraat. Ik ben niet geboren, ik ben opgegroeid. Nee, hebben ze opgericht. Smaakt heren. Nee, hebben ze opgericht. Ik ben bij een ongemak met hand geboren. Oh, hebben ze gebaard zeker? Dat ben ik nog geboren. Huh? Ja, lekker op man, lekker op met de thee. Maar ik ben toch geen... Dat bliep filmen, dat weet ik. Hier, dat is de Gert, hup, ze het gehad. Gooi, ze door Gert, ik heb gedaan gezien wie dat. Gooi. Dan ga je een stuk BH zo nog. Gooi. Ja. Hallo. Joe, hier brandt de lamp. Die jongens ons graag filmen. Maar ik was de eerste die de film heb gekocht in Gullen. De seksfilm. Of verhuurde. Wat denk je batterij? En om 3 uur is terug een demonstratie. 2 goede Wat een mooie kamer. Schuifdag demonstratie. Nou worden een sauna Wil in. je zeggen, joh, dat is daar vol. Hoe ze moeten bellen? Loop. Ja, Loop erop. Zo, dat is een boter meer, dus hier. Die stel de camera op. Nee, jong, lukt niet, jong. Ja.
Ja.
Houd die maat recht. Ja. Ja. Hm. Goedendag zusammen. Hm? Ja. So wie in Meerschön. Oh joh. We beginnen te wennen.
Ja, het is gelukt.
Weet je nou over die goede player aangedaan die gefilmd wordt? Ja, dat is stil in het apparaat.